Die, hè? Hey, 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 hey. 1, 2, 3, 4. Hey, hoe zit het niet dicht? Hoe zit het niet dicht? Dat je veel van vastelovend. Hey, doe kiegen snap ik, waar ik veel is wel beloven. Hey, hoe zit het niet dicht? Hoe zit het niet dicht? Dat je veel van vastelovend. Hey, doe kiegen snap ik, wat ik veel is wel belovend. Welkom bij de allerlaatste week vastelovend gasten met een hele grote vlaai, want een rieste vlaai, want de riesten zijn hier. En dat gaat voorspoedig hè, met die vlaai. Het is bijna al op, hè? Ja, geweldig. Smaak ook geweldig, ja. Dus, Als je wel een stukje uvel voor mij... Ja, oké, dat is heel fijn. We hebben de twee gewijden, we hebben de geleende en de jeugdbuitenkampioen van 2016. En Leo van Café de Notenbalk uit Ulestroten, de zorg vandaag voor de drank. Leo, laat me eens goed in je ogen kijken. Dus die is er nog heel fris uit, hè? Ja, ik heb althans hel gewerkt het weekend. We hebben gisteren de 9e LVK-matinee gehad, wat georganiseerd wordt in samenwerking met de Spaarclub. Ja, wat is er een LVK-matinee? Al die LVK-finalisten bij u in de kroeg? Nee, dat is niet de bedoeling, maar wel aan die aankomend stormen, dat talent. En wat natuurlijk ook daar worden natuurlijk wel een paar, de geleerden worden door, Paul Sulterland wordt door, Roy en Andy worden door. Ja, de geleende is natuurlijk geen aanstormend talent meer. Nee, die houden natuurlijk al lang het LVK moeten winnen. Die houden zeker de LVK moeten winnen dit jaar. Ja, dat houden ze wel, inderdaad. Het was wel een terecht leedje wat dit jaar als winnaar moet de bus moeten komen. Ja. En Het is gisteren ook een bomvolle notenbalk. Wie die ontholen waren gisteren bij ons, dat was gigantisch. Het dak ging eraf. Ja. Een drukke tijd voor dich. Nu best u ooit prins geweest. Er zijn hier heel veel prinsen en prinsessen in de studio. Heb ze een tip voor al die hoogheden? Ja, ik denk dat als er was uitgeroepen is, dat van begin tot einde genieten. Dat is ongelooflijk. Als dat metgemaakt hebben zijn een keer. Dat is pak de kans en geniet van ieder moment en ieder wat ze naartoe kunt gewoon. En dat zal ik ze zeker een stip moeten metgeven, ja. Ja, genieten. Er is hier trouwens in de studio een prins die nog uitgeroepen moet weren. Dat gaat uitgeroepen weren. Ik schat u voor zo'n 2 minuten. No de bumper. Ze zijn hier uit Mergeroten. En de jeugdprinses van de Rieste, die is een beetje eenzaam. Die is alleen. Want, wat is er gebeurd? De prins is ziek. Ja. Dus, wat wil ze dan doen? En beterschap wensen. Ja, doe eens de camera. Wie heet de prins? Lars. Nou Lars, leed even goed op. Lars, heel veel beterschap. Ja, en hopelijk wist ze er wel gauw bij. De grote prins en prinses van Mergeroten en trouwens ook van de ganse gemeente. Die zijn eigenlijk gedegradeerd, want die waren eerder al 2 keer een koningspaar. Een koningspaar, klopt. Ja, dan is dit een... Hem lieg, hè? Ja, om lieg. Nee, een geweldige ervaring, prins. En net zoals koning, dus absoluut geen degradatie. Ja, en hier zit een echte Maastrichtse. Ja. En hier geldt dus ook van het echte Maastrichtse carnaval, jarenlang gevierd. Ja. Ja, dan moet er toch wel echt het gebeuren, wil ze er vanaf stappen, hè? Ja, absoluut. Want dit is voor het eerst in 26 jaar dat ik niet in Maastricht ben met carnaval. Ja. Dus ja, maar het is wel ontzettend chic ook in het Heuvelland om carnaval te vieren. Ja, en wie had hij echt dan weten te overtuigen? Dat is natuurlijk de goede vraag. Ja, dat ging eigenlijk van alleen aan. Ja, wat we zoeken van kleins af aan prins worden, ik denk dat gaan we gewoon samen doen. De leefde, dat is natuurlijk het antwoord. Groenewoud is ook hier. En hier zit geen prins, hier zit een... Landdier. Ja, vertel even wie dat zit. Nou, wie we in 62 de Schuipjes hebben opgericht, toen bestond natuurlijk al de Wierter Stadsvastvereniging, de Rockstekers. En waar je met z'n allen zoiets, ik word er nog niet geboren, maar ik heb dat verhaal huren vertellen van. Dat ze dat niet kosten maken dat er meer als één prins in een stad worden. Dus toen hebben ze destijds besloten, omdat de parochie, dat wordt van de Goede Herder, dus dat worden allemaal schuipjes. Nou, dan zetten we door een landdier bij. Dus dat is, zo is het tot stand gekomen. En heb je hier een klein landdierke? Nee, ik ben wel een jeugdprins. Je bent gewoon een jeugdprins? Ja. En wie bevult dat, jeugdprins? Heel goed. Natuurlijk, want we hebben een smile van oor tot oor. En eens kijken wie dat zit in Landgraaf. Want daar hebben ze vader en zoon eindelijk zo wie het weten te krijgen. En vader, want 10 jaar lang hebben ze het gevraagd. 10 jaar lang hebben ze me lastig gevallen.
Ja, echt, zo dankbaar is dat, Prins. Vertel. Het is echt prachtig om te doen. En zeker omdat er jong nu 11 jaar is. Prachtig jaartal natuurlijk. Ja, want wie hebben ze, ik weet het, u overtuigd? Geld. Heel veel geld. Hele rieke vereniging. Dus dat is heel goed gekomen. Dus, En het feit natuurlijk dat de zoon jeugdprins mocht weren, toch? Ja, Wie vindt ze dat samen met Tine Pap? wel gezellig. Is het, Nog wel? of hebben ze echt te veel betaald als ze dat moet zeggen? Nee, nog niet. Geniet ervan met z'n tweeën. Ja, er is dus nog een prins hier. Dat moet nog weer uitgeroepen. Maar voordat we dat gaan doen... Verhouden de spanning nog even erin. Voordat we dat gaan doen, hebben we nog de jeugdprins en de jeugdprinses van Limburg, van Lummerig. Hier komt bij een familie, hier zit een familie, neef en nichtje. Hier komt bij een familie. Er is bijna iedereen al prins en prinses geweest. Doe best nummer. 23. En doe best nummer. 24. Ik dacht dat het engagement was. Nee. Wie zit dat? Doe moest wel bijna prins en prinses weer gelukkig, hè? Met zo die familie komt. Ja. Hebben ze wel een keuze gehad? Ja. En waarom was het hier? Gewoon. Ik vond het leuk. En wie gaat dat er bij u aan toe? Bijvoorbeeld met Kerstmis. Werd er dan nog alleen maar carnavalsmuziek gedraaid? Soms wel. Ja? Ja. En is dat dan wel leuk? Soms wel, ja. Soms wel. Nou, ik zou zeggen, het moment is door. Een roffel of een woe. De prins, die vandaag werd uitgeroepen, is de nieuwe grote prins van Lummerig. Hij hield van voetbal en van de schutterie. Hij is prins Davy II. Ja, prins Davy. We hebben het gewoon nog eens dunnetjes over gedaan, want toen hier echt wordt uitgeroepen, toen wist iedereen al. Toen was het geen verrassing meer, want toen wist iedereen al dat hier het woord. Wie zat dat precies? Ja, niet iedereen wist het. De receptiekaarten die worden helaas buiten Limburg worden uitgekomen. Binnen Limburg viel het nog met, dus er wist nog niemand het. Maar de kaarten voor uw receptie die waren al verschik, toen hier nog niet wordt uitgeroepen. Ja, verschik. Ze logen bij de post, had je eigenlijk niet verstuurd moeten waren. Maar ja, het is toch helaas gebeurd. Ja, dus nu was eigenlijk de eerste keer dat je hier iedereen echt hebt kunnen verrassen. Wie voelde dat dan? Ja, dat voelde wel fantastisch, moet ik zeggen. Dat is wel een leuk gevoel. Ja, we vinden het ontzettende eer. Leuk dat je hier zit en geniet ervan, kerstverse prins. We schakelen u voor naar de bar. Frans, hier is ze mee? Ja, ik heb contact met tegen. Ik zit aan de bar met Finbar van op Veen. Finbar met alles van cijfertjes, van nummertjes, van liedjes en een heel van liedjes. Dames en heren, Finbar! Finbar hield voor L1 de Nachtegaaltjes site B. Dat is een site waar alle gegevens over alle Limburgse artiesten op staan. En er is een aparte LVK-tak. Maar die is niet compleet, Finbar. Nog niet, nee. Ik ben de afgelopen tijd er druk mee bezig geweest. Maar voor 1990 zijn er heel veel gegevens die nog ontbreken. En daar zit ik onder andere voor, hier. Om op te roepen om mensen om dat in te sturen. En dan gaat het om wat voor gegevens? Alles. Deelnemers, met welk liedje, welke plek ze geëindigd. Alles wat mensen weten is welkom. Ja, je kunt daar nu al naartoe. Dan zie je al wat we wel hebben en dan zie je wat er ontbreekt. Laten we even in die geschiedenis duiken om te proeven hoe het voelt. En nu hebben we allemaal van die blitse computer graphics als de punten worden uitgereikt. Vroeger zoekt dat als u uit. Oudhorst, de heren staan er binnen klaar voor. Ze pakken de microfoons, de fotografen staan hier op de bühne. De camera's snorren, de bloemen in de hang. Ja, de Sante Krom. Naar de hemel, naar de een weekse winkelkaart of een slechte buurt. Misschien nog te horen als de tap hier dadelijk sluit. Ja, ook de blouses waren van een eerdere datum, hè? Dat zag je, Ook hè? dat, Ja. duidelijk te zien dat het lang geleden is. 1995. Op de een of andere manier hebben we dus wel van na 1990 alle gegevens. Waarom van daarvoor niet? Ja, er moet maar net iemand zijn die zo gek is om het bij te houden op dat moment. En nu is het allemaal zo groot geworden dat gebeurt automatisch overal waar je op internet iets intoest, dan krijg je meteen alle LVK-resultaten. Maar tot begin jaren 90 werd dat gewoon niet gedaan om dat bij te houden. Nee, de LVK was ook niet zo groot. Als we een krantenberichtje uit 1984 geloof ik, kijk even mee. Dan zie je dat er in de buurt gesproken over wie er gewonnen heeft. Maar er staat ook een regeltje bij, dat krantenartikeltje, wie voor bezoekers er waren. Maak eens een schatting, wie voor bezoekers zullen er geweest zijn? 150, wie weet je dat?
150 en de organisatie wordt nog geciteerd. Ja, ze snappen ook niet hoe dat nou kan, dat er 150 mensen naartoe Dus kwamen. je kunt je voorstellen dat toen echt aan een zijde draadje hing, dat als je met 150 bezoekers, inclusief alles van deelnemers en aanhang wat erbij hangt, dat het nou niet echt het meest spetterende LVK is geweest uit de geschiedenis toen. Nee, je zoekt ook totaaluitslagen. Bijvoorbeeld uit het eerste jaar weten we alleen maar wie er 1 en 2 zijn geworden. En voor de rest weten we helemaal niks. Ja, soms heb ik wel titels van nummers, maar dan is al onduidelijk waar ze vandaan komen. En ik heb zelf wel de nodige research gedaan om mensen te benaderen daarin. Dus er is al veel er boven tafel gekomen. En je maar... weet ook zo, als de geleerden, die hebben volgens mij wel 15 keer meegedaan. Ja, als zij meedoen, dan weet je al, die worden tweede. Of derde. Ik kan zeggen, dat kun je in principe kun je dat al invullen voor komend jaar. Ja, maar je zoekt ook foto's, beeldmateriaal? Ja, als mensen dan op zolder, als ze dingen hebben van eerdere LVK's die er ooit zijn geweest, die daar dingen hebben vastgelegd, programma, boekjes, fotomateriaal, andere leuke dingen, alles is in principe welkom gewoon. Ja, hoe kunnen we doorgeven? Nou, op de website van Nachtegaaltje, dat is l1.nl/nachtegaaltje. Of als dat moeilijk is, via Google kom je er ook wel uit. Als je Nachtegaaltje intoetst, daar staat een formulier dat je kunt invullen. En daar staat ook mijn mailadres, dus dat kan ook rechtstreeks richting mij toe. Dus de geleerden kunnen gaan ze privéarchief gewoon uploaden en naar jou sturen. Nou, één troost voor hun heb ik alles vastgelegd. En wat dat betreft, ze zijn niet eerste geworden, maar ze hebben wel heel veel succes op de naam gezet. Dus dat wil ik En even zijn ze het benadrukken. vaakst in de finale geweest van alle artiesten? Nog niet. Thij en Marij zijn ze nog net voor, maar dat kunnen ze wel gaan inhalen, ja. Als ze nog 20 jaar meedoen. Ja, oké. Kan binnen 5 jaar. Vimber, dankjewel. We gaan kijken naar Nachtegaaltje en we gaan de geschiedenis aanvullen. Dankjewel. Proost. Bumper! Bumper! Nog maar 6 dagen tot de vastelovend. Ik kan niet meer wachten, hier kan niet meer wachten, maar wij zeker niet meer wachten is Tom Doesborg, drager van de Orde van de Gulden Humor trouwens. Dus is hij hier met het Hukske vastelovend. Je hield de bordjes vast, dicht? Ik hou de bordjes vast. Echt gewoon, allemaal? Ja, begin maar en dan pak ik die bordjes. Oké. Hukske vastelovend. Welkom, het zijn nog zo'n 5 dagen wie de vastelovend. We zogen net de Wazelvotten met de ganse Santekroom. Jammer nog eens gisteren in Horst Cor Kuipers, liedjeschrijver, carnavalist, overleden. En volgens mij zien we zo'n beetje alle Wazelvotten boven met de ganse Santekroom in de hemel bij elkaar. Mannen, dank voor de prachtige liedjes die je hebt gemaakt. En hopelijk drink je door een pilsje van een goede Limburgse brouwerie daarboven. Weer wet. Het volgende nieuws. L1-presentator en krantencolumnist Frans Pollux die heeft afgelopen zaterdag diep in het stof moeten bieten. Omdat hij op dezelfde dag de Jokersprins van Venlo in zijn krantencolumn blond in een quote, of zeg maar een zaad daagleeg had geplaatst. Pollux die zoelde de Venlose prins 's morgens om 5:30 bezopen en al keukend hebben aangetroffen boet in de geurt bij een kroeg. Dat is humor, vindt Pollux. Nee, dus zit Jokers. Dus onder druk van Jokers zit Pollux op zijn Facebookpagina de keutel ingetrokken. Ander nieuws. LL11 is geloof in de vastelovend de komende dag. Met natuurlijk 4 grote optochten. We zien zondag in Heerlen bij de grootste optocht van Limburg. We zien zondagavond in Beek bij de Leegstoet. We zien maandag bij de grootste Zog in Kerkro. En we zenden dinsdag de maandagoptocht uit van Remung. Volgende nieuws. Collega Frans Pollux gaat straks, als je klaar is met deze uitzending, op Facebook excuses aanbieden voor het geschreef de afgelopen 5 weken op deze zender. Gelukkig is hij niet de enige die de hele dag loopt te schreeuwen op de televisie. Schreeuwen huurt bij ons cultuur. Volkscultuur. Blijf van de beurtjes af. Oh, die heb ze nu. Wij schreeuwt, dat wordt gehuurd. Wij schreeuwt, krijg gelijk. Op Facebook schreeuwen ze de hele dag in blokletters. 2016 wordt het jaar van de schreeuw. Sorry voor dit geschreeuw. Mijn elders, mijn vrouw, mijn kinderen, sorry voor dit geschreeuw. De Koelkrakers bekend. Ja, miljoenen stemmen zijn uitgebracht de afgelopen dagen op het LVK-finale liedje dat niet heeft gewonnen. Maar wel een plek verdiend op natuurlijk de boetezitting. Zaterdag. Derde is geworden, het Al Prinsen Convent Groep Vors. Met 11,1% nog van de stemmen. La Bamba Bond voor de tweede geworden. En in de zoepkool stond, ja, de nummer 1, de Koelkraker. En die Roy uit Valkenberg. Ja. Wie soort daar? Volgende nieuws, Frans Pollux, presentator, wil zijn excuses aanbieden aan de prins en het bestuur van vastelovensvereniging Kalk aan de Box uit Bochjes.
Volgens Pollux zit de prins van Bochjes in het beergespeet van de prins van de Marotte. Hoe zit dat? Het spijt Frans Pollux enorm dat hij met de beelden heeft zitten rommelen. De burgemeester heeft gezegd dat Pollux zich de komende 11 jaar niet meer in Bochjes mag laten zien. Sloot we af met het slechtste prinsenmotto van het jaar. Prins Sjaak Pollux, familie, van de Knoetsoorhoed Venlo Noord is ondernemer van een bekende Venlose autogarage en heeft dit jaar als prinsenmotto: doet mij maar een bumper van vastelovendgasten. Ingelast nieuws, excuses. De hoofdredacteur Leo Hoube geeft me nog een briefje in de hand. Hij wil bij deze alle kijkers en luisteraars van L1 excuses aanbieden voor de stortvloed aan vastelovensprogramma's van de afgelopen weken en de komende dag. Dank u wel. En tot slot wil ik nog zelf mijn excuses op deze zender aanbieden. Vrijdag heb ik toch zo de mythe om met die bordjes. Afgelopen vrijdag heb ik treinreizende Hollandse carnavalsvierders geadviseerd om met de vastelovend verhaal in Den Bosch uit te stappen. Sorry, beste mensen in Oeterdonk en Den Bosch. Mijn excuses voor deze belediging. Het klopt natuurlijk, ze hadden al in Utrecht moeten uitstappen. Ze kunnen beter in Bratislava uitstappen. Wat ze moeten uitstappen in Odessa moet je uitstappen. Je moet in La Louvière, daar moet je uitstappen. In Luik, stap in Luik uit. Droete. Kom maar bij Henk zitten. Excuses voor Tom Even mindfulness. Bumper. Ja. Bumper. Ja, de geleenden zijn hier. Een record hebben ze gevestigd, net wel of net niet. 15 keer in de LVK-finale, hè? Ja, 15 keer erbij. Dus, Is dat nu vaker of minder vaak dan Thea Marie? Ja, volgens onze gegevens wordt het net een meer, maar ik geur net dat het minder wordt. Dus, Ja, dan moeten we dat toch nog even checken. ik weet wie het zit. Ik denk dat ik weet wie het zit. Vind maar, moet het maar even kijken. Maar het wordt volgens mij zo dat Thea Marie hebben 14 keer in de finale gestongen. Maar in totaal met 18 leedjes. Dat kost nog, in de tijd dat ze in de finale stingen, kost met meer leedjes. Ja, dat kent bij ons niet meer. Dus dat kunnen we niet inhouden zo. Dus eigenlijk heb je hier gewoon het record verbroken. Een hele dikke proficiat. Dat begon allemaal in 2001. Kijk even met en zag je er zo uit. Lieve schat, du bist jetzt schon geboren. Ja, nur dich hab ich mein Leben lang gesucht. En zo geht de hemel. Ja, toen houdt je nog een onderbroek aan op het podium. Er is in de tussentijd veel veranderd. Er is veel gebeurd. Eén ding wat er niet is gebeurd, is het winnen van het LVK. klopt, ja. Maar goed. Wie kent dat nu? Wie zit dat toch? Ja, als ik dat zo weet, dan zou ik hier meteen de oplossing zeggen. Nee, goed. Dit is midden in de wedstrijd en ja, de kind winnen, de kind verliezen. En ja, goed, maar het ene beter is, dan is dat zo. Maar je wordt er zo dichtbij. Je hebt de meeste punten dit jaar gekregen van de hoofdjury. Ja, ook dat wordt al eens een paar keer eerder gebeurd. Maar ja, uiteindelijk het gede voor 5 jureringen. Dus ja, dan worden we aan het eind van de rit toch weer tweede. De doorbijter wint. Hè. Dus volhouden jongens. Volgend jaar wint hier het LVK. En nu zijn ze hier met het LVK-liedje. De meeste spas per vierkante meter. Ja, een groen applaus! Wiel de jongens halen werken van het CBS. Op zoek naar statistieken van Limburg op zijn best. Dat heeft niet geen genoeg, jong, want wiel is dan ten her. Doe het toch het gevonden, dat werden vergeer. De meeste spas, per vierkante meter. De meeste spas, per kop van het volk. Kom door richten, dan wordt het nog beter. We leven hier in Limburg, we leven op een borg. Je zal ze maar wonen, je zal ze maar werken. Dan heb ze toch samen al lang in het merken. De meeste spas, maar weer
alles gekken hebben niets met statistiek. Die zeggen kom lot gewoon om en maak dich niet dik. De spas maakt veel toch zelf en wees maar niet bang. Wat wil hij goed gevonden, dat is weer al lang. De meeste spas, met vierkante meter. De meeste spas, met kop van het volk. Kom gooi niet in, dat wordt het nog beter. We leven in Limburg en leven op een morg. Dus als ze maar wonen, dus als ze maar werken, dan hebben ze toch zelf al lang in het werken. De meeste spas, met vierkante meter. De meeste spas, en kop van het volk. Veel willen alles onderzoeken en verkopen. De facts en figures hebben wie de hand. Maar één ding is bewezen door de jaren. De vaste loven geeft boven ons verstand. De meeste spas, per vierkante meter. De meeste spas, per kop van het volk. Kom gooi dicht erin, dan wordt het nog beter. We leven in Limburg en leven op een morg. De meeste spas, per vierkante meter. De meeste spas, per kop van het volk. Kom gooi dicht erin, dan wordt het nog beter. We leven in Limburg en leven op een morg. Dus als ze maar wonen, dus als ze maar werken, dan hebben ze toch zelf al lang kunnen werken. De meeste spas, per vierkante meter. De meeste spas, per kop van het volk. Ja, de geleerde! Blijf stom, want we spelen de Prinsenquiz. Dat doen we vooral met prins Erik ten eerste, prinses Bryce en jeugdprinses Jill ten eerste. Uilenstroten, kom er allemaal bij. Alle anderen doen ook mee. Kom mee. We hebben Renje Rood, links en rechts. Want het gaat gans over de geleerden. Die zijn keihard tweede geworden. Maar wat mensen ook wel eens vergeten, zijn ook heel ook derde geworden. Alleen nog nooit eerste. Daar hebben we de quiz aan opgedragen. Doe mee, prinsen, kom mee dansen. Bewegen, het spelletje. De vraag 1 is... degene die we in beeld zien, is dat een winnaar? Dan moet je hegel staan. Of is dat een geleende? Dan moet je hegel staan. Kijk bij, we beginnen met een fietser. Kijk, komt eraan, 20 meter voor de finish. Kan eigenlijk niet meer fout gaan. Is dit een winnaar of is dit een geleende? Kom maar, bewegen. Winnaar, dan blijf maar staan. Oké, we gaan kijken. Ja, kan in een bakje natuurlijk, hè. 16 punten voor de hoofdjury. Oh, maar kijk, nee, sta op. Hij gaat naar de finish, en de geleende. Kies je het allemaal af. Ga maar zitten, kies je het af. Kom maar hier in het midden staan. En een beetje bewegen. Kom op, bewegen. Tweede vraag, een skielerag. Eigenlijk zelfde situatie. Overtuigd van zijn overwinning. Nog winken door de mensen op het publiek. Kijk, bedankt God al even hier erboven. Ja, de finish. Ik kan hem al ruiken, de finish. Is dit een winnaar? Ja. Of is dit een geleende? Kom maar, bewegen. Hé, je kent dat spelje zeker. Laat maar zien wat er gebeurt met deze skielerag. Dank je God. Dank je even hier. Ja, Oh! Fotofinish. Nee, allebei tegelijk. Net toch in de geleende. Goed zo gezien. Kom in de middenstand. Kom, bewegen. Dan deze deelnemers zijn in de wedstrijd ook overtuigd van de overwinning. Zeker als ze 16 punten krijgen van de hoofdjury. Laat maar zien. 16 punten geeft de hoofdjury aan de twee geleerden uit Hulsberg. De meeste spas. De meeste spas, de twee geleerden. Dankjewel, Joep. Ja, kijk dat ding doen. Zo, hè. Waren dat de twee geleerden of waren dat twee winnaars? Winnaars, geleerden. Ja, gewoon winnaars. Ja, kom maar. Laat maar zien. 16 punten, dames en heren. Gaat naar de winnaar van het vorig jaar kampioen van de dag in Zuster. Weer niet. Ze blijven nog wel proberen, dat is goed. Ja. Kom in de middenstand, laatste vraag. Bijna de laatste vraag, althans. Dit is even de hit al. Ik geloof 80 kilometer gerend, 180 kilometer gefietst, 4 kilometer gezwommen. Dan is ze vlak voor de finish. Gaat er met zijn familie praten. Kijk, hij blijft dat verstaan. High five. En dan komt er een aan. Dus is de eerste, is dat een winnaar of is dat een geleende? Winnaar of geleende? Kom maar, even steken. Ja. Laat maar zien. Oh, de winnaar! En dat betekent dat er maar één over is. Oh, en wat jij kreeg is, jij mag tussen de twee geleerden in gaan staan. Jij hebt gewonnen en zij zijn tweede en derde. Yeah!
Oh, even zenmomentje. Even bijkomen van alle commotie. Even rust pakken. Dit is het moment dat mijn mama altijd de televisie aanzet. Julie. Afgelopen zaterdag worden in Maasbracht de jeugd- en jongeren buitenkampioenschappen. En onder andere Eva uit de zusteren, die sting in de buitenton. Met succes, want ze is kampioen geworden in de categorie jeugd. Eva, proficiat. En natuurlijk ook Bas van Neer, want u hebt de buurt geschreven. Vorig jaar werd ze tweede geworden, eigenlijk een soort geliende. Wie wordt het om te winnen dit jaar? Ja, dat was wel heel erg leuk. En ja, vorig jaar heb ik met dezelfde buurt gedaan, maar alleen we hebben een beetje aangepast. En eerst wou ik niet meedoen, maar toen hebben ze gezegd dat het wel nog goed is met dezelfde buurt. Dus dan heb ik dat met gedaan. Ja, en fijn dat dat kost. Bas, een goede buurt is, een goede aanpassing ook vooral. Toen heb je haar ontdekt in een kroeg. In een kroeg, ja. Wie is het gegaan en vooral wat zoogst u in huur? Nou, ik hou in het verleden al voor een jeugd geschreven. En op een gegeven moment, ja, de jonge auto nemen ze veel aarde aan. En toen met de vastelovend zag ik haar een liedje zingen op een bar. En toen zag ik tegen de man van hem, ja, ik zeg, volgens mij zou dat een goeie zin voor in de buurt. En zo hebben we de draad opgepakt, want het zag gelijk van, ja, dat liep me wel leuk. Dat was zo goed gezien. Wat is er zo leuk aan buitenredenen, Eva? Gewoon dat ze zeg maar gewoon een soort van gedichten is en dat iedereen lacht en zoiets. Voor gewoon heel lachen om dich. Toen maak ze naar het podium schrijden. Vergeet die in de Bijbel is het daar. Vergeet hem niet. Ik zou zeggen een heel goed applaus voor onze buitenkampioen Eva. Buitenmars, opmars. Wie wil uit de kerk komen? Kost het echt de feest beginnen. Tante Annie wil niet met naar de kerk gegaan, maar wordt vervolgens vergeten de percolator aan te zetten en de vlaai uit de diepvries te halen. Zo kost we gelijk met een ijsje beginnen. Maar goed dat ome Tij erbij wordt. Hij had pap moeten helpen met het aansluiten van de tapinstallatie en de keulwagen. Uiteindelijk werkte die goed. Aan ome Tij te zien. Ja, ome Tij, dat is juist een badkoep. Die kent zich tot de Rijn toe, dat te vollopen. Dus ik dacht, even tante Mia voor de gek houden. En dan vind je de vlaai lekker. Beetje koud, maar wel lekker. Wie is wat? Dat vind je vreemd. Want mam zei immer dat Geer geen smaak hebt. De nonk uit Tudderen wordt ook op het feest. De het immer van die afgezegde grapjes. Ja, zetter. Was macht ein holländischer Fußballspieler, wenn er Europameister ist? Dann schaltet er sein Playstation ab. En om het thee had mij een Barbie-pop gekocht. Hij had nog een snapje gehad, zei er. Het is uitverkoop, had de verkoopster gezegd. Ze kosten nu allemaal nog maar €19. Behalve deze. Barbie gaat scheiden. Dat is bij het buitenkampioenschap ook altijd, hè? Dan bellen ze als de tijd erop is. Dames en heren, de buitenkampioen van de jeugd, Eva! High five! Dankjewel! En ja, laten we ze er gelijk bij holen, want ik wil de wind een beetje binnenkomen. Eva, vul je ook een beetje kaal? Ja. Ja, dat zien de gewijden. Die komen dan binnen en dan ga je dan altijd wij. Dames en heren, de 2 gewijden. Kom. Dames en heren, de 2 gewijden. Heb jij wel eens wat gewonnen in nog leven?
Weinig. Ja, oh, nou, nooit eerst op het LVK? Nee. Nooit eerst op het Praagstad Liedjesconcours? Nee, wel derde, maar... Derde, en nooit eerst op het CMC Live? Nee, ook geloof ik eens derde, dus... Je ziet een soort geleerde... Ja. Maar dan als derde, ja. Wat komen we vandaag van nog uren? Ja, doe best seizoen voor mij. Hey, dat kennen we toch? Je hebt toch met het LVK meegedaan? Ja, super. Halve finale LVK. Dat is ook netjes, toch? Ja, super. Zien er maar 60 die dat eerder je horen, hè? Dat bedoel ik. De bühne op, dames en heren. De afsluiting van vandaag. En nog een hard applaus voor Eva, maar ook voor de twee gewijnen. Gaan op stap met windkracht 11, volle kracht verroet. Als slijt de regen wie vanzelf recht in onze snoet. Ook hagel, kou of natte sneeuw, hield ons niet in de boet. Met vaste lovend gaan 4-2, er lekker tussendoor. Vaste lovend, doe best de zon voor mij. Vaste lovend, doe best ik hou van weer. Jeder jaar weer weer en met Maastricht, ik vlieg zo wie een kind dat tijd niet zo rood. En het geeft me nu je moe. Vaste lovend, doe best de zon voor mij. Vaste lovend, ik hou zoveel van die. Met vaste loven vieren weer de tijd van het geluk. Dan hebben Veer en Limburg weer de wind in onze rug. Er maken 3 dagen overal zeer een gekke tuur. De vaan die wappert bovenal in kleuren rood, geel, groen. Vaste loven, doe best de zon voor mij. Vaste loven, doe best ik hou van die. Jeder jaar wie weer en wint Maastricht, wie vlieg zo wie een kind dat tijd niet zo goed. En het geeft me nu je moe. Vaste loven, doe best de zon voor mij. Vaste loven, ik hou zoveel van die. Het weer, dat is juist wie het leven. Warm en dan weer koud. Wij zonlig aan de lukken geven. Zij wordt lachen daar. Vaste loven, doe best de zon voor mij. Vaste loven, doe best ik hou van die. Jeder jaar wie weer en wint Maastricht, wie vlieg zo wie een kind dat tijd niet zo goed. En het geeft me nu je moed. Vaste loven, doe best de zon voor mij. Vaste loven, ik hou zoveel van die. Vaste loven, doe best de zon voor mij. Vaste loven. Wat doen we morgen eigenlijk? De windmullen komen en Julie en de Muppen die komen ook, want die stoppen ermee nou dit jaar. Oh nee, de windmullen stoppen ermee? Nee, wat Julie erg. en de Muppen stoppen. Eva is dan nog het gouvernement, dan wordt het onderscheiden. En ondertussen is het hier nog gewoon vastelovend. Hoeveel dagen zien het nog? Nog 6 dagen tot de vastelovend, nog 4 dagen vastelovend gasten. Prins Davy heeft zich weer verstoppen. Ja, tot morgen!